Mooi. Vanuit Slovenië. Vannacht zuiver een fris nachtje. Heerlijk. We staan hier onder een rivier. En het is nu ja, de temperatuur rent al een beetje op. Maar het is nu gratis 23. Nou, het belooft je het 34 te worden. En vannacht weer een gratis, nou, een jongetje denk ik. Lekker. Ik zie de rivier eens even schilderen. Het water is ongeveer 3 graden. En dan had ik iemand die had zijn bier er al koud staan. Nou, een beetje te koud om in te zwemmen, dat hebben we juist wel bezocht, maar dat is, nou, het even onder water en dan kist er weer uit. Maar hoe dan ook, heerlijk vertoeven in Slovenië. Nee, dat is geen bron. Dat zijn wat bolletjes. Nou, is dit dus Knauske. We zijn langzaam op een rondreis natuurlijk weer naar het noorden. En we zorgen wel hoe lang we er doen. Nou, aan eerst een bakje koffie. En dan begint de dag. We doen je naar een fietstocht. En dan morgen lopen we weer verder. We staan los, dus we moeten zelf rijden met de stroom. En op nota lukt dat aardig. Laters.